Een internetspultje dwaan in de klasse. Dat bad net elke dag, maar op basiskwallen de Gering in Ije hielden ze gelok. Ik vind het wel een leuk speeltje. En het is wel grappig om te spelen, want meestal hier avonturen doen. En hoe past dat nou in de echte wereld? Nou, goed, want als ik bijvoorbeeld de code van mijn pinpas of horen ding, dan vertel ik dat net terug. En dat is krek hoe het Hackshield de band bewust mindje wil van de veiligens op het internet. Om de boodschap nog meer kracht bij te zetten, wie zelfs de burgemeester en de binnenburgemeester van wat is Friesland op de basiskwallen en die nek een mij. Toch dit spul te spelen en dan was ze hun gewaar van wat er al gespeeld, wat er gebeuren kan. Dat ze net hun gegevens samen aan maken, dat ze altijd weten maar waar ze van dwaan hebben. Zo kan je ze helpen om die gevaren te onderkennen en ik veilig te spelen. Als je online dingen doet, dat je dan ook even bedenkt, wat kan ik dan beter doen en beveiligen? Want anders word je misschien gehackt of zo. Het spultje waar het spelen troch de band van groep 6, 7 en 8. De naamste reden is dat band een heel makkelijk doelwit binnen voor criminelen, voor mensen die niet rare dingen uit heli willen. En dus moet je band daar bewust van maken dat ze daarom denken, dat ze daar net intraapje en dat ze dat ik mooi krijgen van het kwaliteit er gewoon bij kijken als in het verkeer. Maar ik op om denken, ja, ik in het digitale verkeer moet je er ik om denken.